Echte officiële waskogingsbordjes binnen op Pleertstroch de gemeente. Dan moet het toch wel echt serieus wezen. De terrormoezebieters hebben blijkbaar weer een nest en dat moet vanzelfs verdienen worden. Het nest zit in de tuin van vrouw Bugel. Ze had de gemeente maar bellen hoe de onvallen. Nou, omdat hier vorige week weer een wielrenner langs fietste. En die werd aangevallen door zo'n muizerd. Nou ja, aangevallen, hij vloog over hem heen. Dus ja, toch om te attenderen dat hij weer aanwezig is. Zelfs is ze net benauwd voor de onvallen. Ze hebben het echt nog net op haar verzoen gehad. Slachtoffers binnen meest fietsers. Ik ga gewoon wandelen zonder muts of zonder paraplu. Geen probleem mee. Ik ben nog nooit zelf niet lastig gevallen, dus ja. Ik denk dat het meer de racefietsers zelf zijn. Vanwege dat ze met de snelheid fietsen en de helm toch een bepaalde vorm geeft, wat waarschijnlijk voor u toch een bedreiging vormt. Eén ding is duidelijk. Vrouw Gubler hoeft geen beveiligingsbedrijf in te huren en ik geen waakhoen. Gratis beveiliging noem ik het maar.